Dag Ben, we starten vanavond een nieuwe reeks De Donderdagen. Hoe voelt dat? Het is altijd spannend, hè? De eerste keer. Zo van, gaan de mensen het al weten dat het weer vakantie is, dat er weer de donderdagen zijn? Maar blijkbaar wel, hè, want de opkomst is toch wel mooi voor de eerste voorstelling. Dus. En wat hebben de donderdagen voor ons in petto dit jaar? We hebben in totaal 18 voorstellingen. Dus over de 8 donderdagen die er in juli en augustus zijn. Dus dat wil zeggen toch gemiddeld meer dan 2 per avond. En ja, we proberen natuurlijk een beetje voor elk wat wils te brengen. Hè. Dit was een zeer poëtische dansvoorstelling bijna. Hè. We hebben vanavond de donderdagen geopend hier in Ninoven. Hoe voelde dat voor u? Zeer leuk. Ja. Het was een excellent, zeer, zeer goed moment. Veel mensen. En het was een première voor Vlaanderen? Ja, dat was de eerste in Vlaanderen. Ja. Spannend? Ja. Ik hoop dat er nog meer datum in hier in Vlaanderen komen. En wat vond u ervan? Ik vond het fijn. Het was goed gebracht door die dames. Ja. En gaat u vanavond nog een paar voorstellingen meepikken? Dat zal wel van het weer afhangen, denk ik. Maar ik zie het misschien toch wel te doen uit, ja. En wat vond mama ervan? Goh, ik vond het wel chic. Dus, ja. Vooral als die voetjes zo schuin gaan, zo, dat vond ik wel tof. En is het de eerste keer dat jullie naar de donderdag? Nee, we komen eigenlijk al 3-4 jaar. Allee, ik kom met de kindjes al 3-4 jaar. Mijn man komt soms mee, maar niet altijd. Ja. We hebben ook muziek vanavond met de Propera Fanfare. En zo proberen we dus elke week toch wel iets anders aan te reiken. En hoe beginnen jullie aan zoiets? Hoe stellen jullie zo'n programma samen? Goh, dat is veel zelf gaan kijken, hè, naar andere voorstellingen, andere festivals. En dan voel je wel dat de donderdagen wel bekend zijn al in België. Ja. Dus je wordt ook zelf aangesproken, hè, door gezelschappen. Hè, zoals het gezelschap dat volgende week komt, die is een Fins gezelschap. Zijn op tournee door Europa, hadden gehoord dat er in Ninoven elke donderdag straattheater is. En ja, zoeken dan zelf contact met ons. En misschien nog een laatste vraag. Heb je zelf ook een favoriet of eentje waar je echt naar uitkijkt, een aanrader? Ja, ik mag natuurlijk geen favorieten hebben als programmator. Maar een aantal specialetjes. Bijvoorbeeld heel speciaal zal 10 augustus worden. Het is een Nederlands gezelschap, Theater Haaiers, die hele Dr. Hemmerijksplein inpakt. Met grote rijdende objecten, acteurs die op stilte spelen met veel live muziek. En wat vooral interessant is, zij zoeken nog 10 Ninoviters die willen meespelen in de voorstelling. Dus als ik bij deze ook een oproep mag doen, mensen die goesting hebben om eens een mee te spelen in een echte theatervoorstelling. Zij kunnen contact zoeken met de dienstcultuur. Ninov Media is het regionale nieuwsmedium voor Ninove en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Ninove en de Denderstreek op ninovmedia@telenet.be of 0495 69 32 72.